Het wie te waartype met prachtige wolkenpartijen, maar ik heb van de morgen ik een prachtige opname maken van de loft, van de onstabiliteit, wat de zin is. En dat begon juist toen al met stevige buien, vooral in het noordelijke pad van de provincie Kalmar van de morgen 16 mm had de Westerijn, Tolwe en Heel. We beginnen buien met tonger, maar we beginnen aan de andere kant ik het spektakel van de vallende sterren. En die ben Joen ik nog een keer te zien. Dus laat het vrij helder wezen. Het waar. Joen en vannacht. Eerst nog wel kans op een bui of een buiken, maar stadig ontklert het meer en meer op. Een vrij heldere nacht dan ik. Temperaturen 10 en 14 graden. En de wind uit zuidwest tot noordwest. En die is zwak of matig, die houdt hem heel dodel. Morgen ja, hebben we toch ik wel weer een waartype met wat bewolking, maar ik een waartype met flink wat zinnen. Het wordt wel een aardige simmerdag, want de temperaturen is om bij de 19 of 20 graden heen. Het viel warmer aan, omdat er net volle wind stiert. Die is zwak of matig en komt morgen uit het westen en noordwesten waai. En dan zetten we terug naar de orendagen die volgen. De simmer is hier al waarom op tongetje, maar een gemiddelde temperatuur van zo'n 22 graden. Droeg waar. Vreed zo'n 23 graden, nog even wat warmer, maar let er wel kans op bruin en tongerbuien. Sneeuw ik zo'n 22 of 23 graden en ik weer kans op bruin en tongerbuien. Er komt hier een bui aan, een beetje ruin. En dan ik even wat een stevige wind. Nou ja, we moeten morgen maar weer even in het waarsje.